U heeft gelijk, dat is een terecht punt. En een van de vraagstukken is ook informatie, hè, de intelligence, onze informatieorganisatie. Daar gaan we ook echt mee aan de gang. En daar hoort dit bij wat u zegt. Hè. Dus ik ga er zeker op sturen dat wij onze intelligence en onze cijfers en informatie, dat we die nog beter in overzicht gaan brengen. En dat we dus ook beter kunnen vertellen wat er is gebeurd bijvoorbeeld. En dus dat we daar ook nog beter op kunnen reageren. Dat is een punt dat u gaat aanwerken? Zeker, seguro. Ja. Wat ik net al zei, hè, we moeten prioriteren. Wat kunnen we wel, wat kunnen we niet? Wat kunnen we niet meer misschien? Pero dit gesprek moeten we nog goed met elkaar voeren. Hoor? Want waar ik voor sta, dat we dingen gaan prioriteren. En dat we niet meer alles kunnen doen. Dus ik kan nog niet erop vooruit lopen, maar we moeten wel kijken van, joh, is dit een taak voor ons? Misschien wel, of misschien ook niet. Maar dan gaan we er wel ook op acteren. Dus dan doen we het wel of we doen het niet. Of we organiseren het anders. Meerdere mogelijkheden. We moeten het probleem op tafel brengen en het gesprek voeren. Dat is de prioriteit.